En ja, we gaan natuurlijk zo staan gewoon richting het eind van dit programma. En aan het eind van dit programma, de eindsprint, maatje we Elsier de oeuvreprijs bekend. En daarvoor is het deputaire Abel Kooistra onschuld, kijk als vlinier. Toen kreeg Marit Bouwmeester hem. Eerst eventjes, wat is correct de oeuvreprijs? De Friese Sport Oeuvreprijs is de prijs voor een Friese sporter of sportster die van wezenlijk belang was heeft voor Friesland. En die de sport ik verder gebracht heeft. Dus dat is ik tegenwichtig. En els hier wordt er de Sport Oeuvreprijs sinds 2010 Utrecht. En we doen al vanaf een jongetje 4 toen we het nog een wisselbokaal. Maar om elke keer weer de bokaal bij een van de squastie mantel waar te halen, dat is ik wat te gek. Dus in 2010. Toen is het de Friese Sport Oeuvreprijs. En dan is de vraag van die Roelof, wie het 2010 de winnares? Oh, ik weet het wel van de allereerste Fjouwerstand, of die uit Keulen-Deelstraat. Die weet ik dan wel. 2010 zit ik nog net in de jury, maar nee, ik weet het net. Nee. Afke Hielkema. Helemaal correct. Ja, zo. Ja, die kan van heel veel. Knap, Die kan van heel veel. Ja. Oké. Ja, die plakt je naar het adviescommissie bloot. Dank je. Ja. Ja, waar gaan we nog meer doen eigenlijk? Het is een mooi listje. Nou ja, Varret hier, Marit Bouwmeester, Marit Leenstra, Jillet Adema, Bart Helmholt. Nou ja, was helemaal dat jongetje 4 want dan werd het voor mij ook wel heel... Waar weet die 74? Nee, dat wordt hij net onder. Nee. Epke Zonderland. Het is gewoon echt van links naar rechts. Ik de stichting Wielercomité Huis de Veen zit er ik op. Dat zijn wel hele bijzondere dingen die erop staan. Nog geen Jan van der Bij. Nee. Oh, dus hij is nog. Jou stel hier al wat voor? Nee. Ik jou nog niks voor. Nee, maar meestal is het een beetje aan het einde van de carrière. Dus Jan mag nog even mind. Ja, ik word even dit erop. Ja, zeker. Ben we er... Ja, ben we er rond aan? Ik zeg in de sale gespannen gezichten. Want ja, iedereen is natuurlijk benijd waar het wordt. En dan kunnen we die sporter binnenhalen. Die zit er natuurlijk al te wachten achter die door, denk ik. Mag het zien opwachten. Ja. Het is zo'n Wut Kooistra om de winnaar van de Sport Oeuvreprijs van 2024 bekend te maken. Ja, ik ken het heel spannend, meidje, want ik hoef net naar de door te zijn, want hij is, het is een hij, is aanwezig in de sale. Ik zou heel graag even naar voren te halen willen tegen Triemstra. Nou! Ja. Hij mag zitten gaan op plak van Jan van der Bij. Die in de kampioen op plak van de oorkampioen. Nou. Zegt het omkom? Nee, dat ging aan de berekenen. Nee? Nee, ik denk dat ik wel tot een van het programma dat ze is. Ik zit er meer dan één. Ik zal wel. Hoe is het nou jaloerke? Ja, waar gaan we? Maar toen zei ik van, ga maar even zitten nog. Nou ja, dan ging ik nog even zitten. Ik heb van die nog een bellen, maar die vrouw van, maar wil je herhalen? Dus die wist het al. Serieus? Niks Harald. Ja, echt. Ja, nou, dan heeft dat heel goed verborgen. Had ik die goed in, hè? Gert-Anne wist het ook al. Van je maat, maar ja. Oh, god, ik denk dat ik het direct zou zien. Want ik dacht, nou jaloerke, dan kijk ik nog even krijg een mofkemaatje of zo. Dan kijk ik mijn zoutje werkplaats. Het wordt dus nog onder deputaire. Ja, want zeker. Ik doe ook het op zien Geert van Thun, want in 1999 de winnaar van de Freulen. 6 keer, en we hadden al, ze krijgen Geert, 6 keer de eerste prijs op de PC. 2 keer winnaar van de Boenspartij. En nou, ik heel wat partijen wist de nummer 1 wedrochsto in het keersklassement alle tijden op nummer 1 kaambist. Nou, en dan haast dus onjong dit hier van ik stap er maar ik ga hier langs Krekkel aan de tafel zitten. Dan haast in geitenpaardjes al bij voelen om volgend hier toch nog weer op het keersveld actief te wezen. Dus zit ik nog voor de keersport behouden op het keersveld. De vakjury zit heel wat zaakkundigen in, waaronder Roelof de Vries. Allicht Ander Faber misschien als opvolger, waar wit. Maar de vakjury is onder de indruk van die prestaties, houding. En neemt daar een icoon van de keersport. Dat een goed in inwerkje teken. Icoon van de keersport. Die krijgt, luidt naast die fysieke kwaliteit, want dan best gewoon fit, maar ik in die tactisch inzicht en die betrouwbaarheid in het veld. En dat is voor de vakjury weer dat heel wichtig. Die mentaliteit, die terugzettingsvermogen en natuurlijk die talent. Maar ook die passie, die inzetten heeft voor de sport. Maar ook de ontwikkeling van de sport. En dat ben 27 jaar lang, meer dan 27 jaar lang actief geweest als keertser. Maar daarvoor en daarna ben ik nog actief. Dat weer voor de vakjury de reden om dit hier de Sport Oeuvreprijs van 2024 te kennen. Omdat tegen Teamstra van hartelijk wensen. Het komt uit ta. Oh jongen, hartstikke bedankt. Dat had ik net verwacht, maar dat is echt een hele. En
Dan kun je echt wel in gerust hart afscheid nemen nou, hè? Wat is dit voor van beeldje? Hij schudt naar boven. Ja, het is de Pimmelier. Is het, hè? Dat zo, hè? Ja. Ja, die wies naar boven. Kijk, als stootdieren bij die Narski op de PC. Nou ja, krijgt Farinarski. Nou, misschien, ja. Hoe is dit teken? Onkomfiel of zo, op een andere manier. Nee, ja, dit had ik totaal net verwachten. En een beetje overdonderd, maar prachtige woorden. En ja, ik heb altijd maar heel soort leven te dienen. En het is voor mij nooit een opoffering geweest. Dat heb ik wel vaker zijn. Je doet omdat je het mooi vindt. En omdat mooie wat mijn non krijgt van mij, ik zei, om je heen een heel soort mensen binnen die het leuk vinden om mooi te gaan, om mooi te zien. Je wilt het best uit jezelf halen. En ik vind het mooi dat ik aan het eind van een want we gingen en ik naar Dirk Jaltema, het jarenlang een shirtje was geweest bij de hoofdklasse. En die leeft helaas niet meer, die is verstolen van het hier. Maar die zei ik altijd, hij zei dan hier in, boppenslag onderhuis. En hij zei, de rest van de dag, dat keert liep nergens op, maar hij zei, voor die ene slag gaat mijn hele dag weer goed maken. Nou, en daar doet wel een beetje voor. Ik denk dat meesten van je genieten kennen. En ik heb het zelf altijd prachtig mooi vond. En ja, ik heb er alles uithalen wat erin zitten heeft. En maar een heel soort leven te dienen en dit is echt een kroon. Ik vind het echt heel mooi. De deputaire neemt daar een icoon voor de keertsport. En ik denk dat we u daar al hier in Fine kennen. Bleustel wil ik behouden voor de keertsport. En ja, die kennis, die kunde, maar ik, ja, die status oerdragen misschien wel op de jeugd. Nou zeker, ik ben al jarenlang bij u in het dorp, ben ik jeugdtrainer. Dat doe ik al echt wel jarenlang. En nou komt het hier dat alles goed gaat en de vergadering stemt om in als ik voorzitter worden van KV het Noorden, bij u in het dorp. Sint-Jabek. Ja, in Sint-Jabek, ja. Dus nee, daar hebben we ook een heel mooie ploeg. Daar staat mijn broer Bouke, ik ben en onder andere Rutmer van der Meer en dan Freun van mij. Dus we hebben één keer het zien bestuursleden. Nooit dat er vorig jaar, of rond die fjouwer wien en de voorzitter zei, ja, het is mooi was ik het tovertred je niet in. Nou, ik die bloed nou, die zei, ja, als er zo'n mooie ploeg komt, dan wil ik best secretaris wezen bij deze vereniging. Dus nee, dus sowieso op die manier. En natuurlijk, ja, dan ben je sowieso geregeld op het keertje te vinden. En ik zal ik vast dan wel eens even een hoofdklassepartij beziekje. Maar ja, bij de afdeling bloot het in principe wel bij. Hè? Dus ik zal net, dat is een van het dorp draaien een keer. En voor de rest zal ik net elke dag of elke weekend weer op een keertje willen staan. Nee, heel goed misschien om een goede keertje voor ons uit het probleem te helpen. Maar ik denk, als je net met z'n volle trainers wat je dient, dan gaat het heel goed achteruit. Ik ben nu 43, dus vooral dan stop je op 33 is alweer wat oors. Ja. Dus nee, je moet wel net meer een soort als actieve keertser in de hoofdklasse zien. Dat besluit teken. Ik neem even wat namen. Ik neem Chris Wassenaar, ik neem Johannes Brandsma, ik neem Afke Hilkema, ik neem Jan Postuma, Rintje Ritsma, Falco Sandstra, Foppe de Haan, Epke Zonderland, Sven Kramer, Pieter Jan Posma. Wie zullen we nog meer nemen? Henk Gemser, Richard Schuil, Jokelien Tienstra. Ja. Mark Leenstra. En die is er nou bij, dit listje. Ja, nou, dat zijn hele mooie namen inderdaad. En die ooier stik voor stik een soort voor hun sport budgetten en voor Friesland uiteindelijk in die zin ik. Dus ja, een hele grote eer.